Maar eerst hoeve Nieuw-Erenstein. Het in verval geraakte Rijksmonument is hard op weg de grandeur van vroeger terug te krijgen. Op een steenworp afstand van de buitenring van Parkstad ligt een oase van rust, de Anstelvallei. Met erin gelegen hoeve Nieuw-Erenstein. Die wordt momenteel gerenoveerd. En in deze reportage van Natuur en Zo voornamelijk aandacht voor het zo-gedeelte. In de zin van zo, daar moet nog veel gebeuren. Hoi. Goedemorgen. Ja, René, wat maakt deze hoeve Nieuw-Erenstein zo speciaal dat die zo grondig gerenoveerd gaat worden? Nou, speciaal aan de hoeve is dat het een rijksmonument is. Een monumentale, vroeg 18e eeuwse boerderijcomplex. Met een herenhuis aan de voorkant en allerhande economiegebouwen aan de achterkant. Ja, en prachtig gelegen? Prachtig gelegen in de Anstelvallei. Een vallei met bronzones. Bronnen die bovenop beginnen en hier omlaag sijpelen. Ja. En deze boerderij is hier eigenlijk gesticht omdat ze ook dat bronwater wilden benutten natuurlijk als drinkwater, maar ook bijvoorbeeld voor visvijvers die hier gelegen hebben. Ja, die hoeve is duidelijk van de rijke families geweest. Hoe heeft het zover kunnen komen? Het verval bedoel je? Om te beginnen, tijdens de Eerste Wereldoorlog was Nederland natuurlijk neutraal. Veel Belgische vluchtelingen die zijn hier gehuisvest. Ja, heel veel mensen in een pand, dat is misschien het begin van verval. Een tweede oorzaak is ook wel de achteruitgang van de winst die je als landbouwbedrijf kan maken. Dit was het grootste landbouwbedrijf, particulier landbouwbedrijf in deze regio. Ja, als dan de landbouw minder gaat, dan heb je zo'n groot pand staan, dan kun je toch ook wat minder uitgeven aan het onderhoud. En derde is natuurlijk wel de meest wezenlijke, is dat hier de mijnbouwindustrie onderdoor is gegraven. En wat tot allerhande verzakkingen heeft geleid. Alles bij elkaar zie je dan eigenlijk een vervalperiode van pakweg 1920 tot wij begonnen een aantal jaar geleden. Ja. En nu wordt het in oude luister hersteld, zoals dat altijd zo mooi wordt gezegd. Ja, wij gaan daar heel ver in. We beginnen natuurlijk eerst te kijken van wat hebben we nu eigenlijk in eigendom gekregen. Ja. Dat begint dus met een bouwhistorisch onderzoek. Dat begint ook met een landschapsecologisch onderzoek. Als we die onderzoek hebben afgerond, dan weet je beter wat je hebt en waar je op moet letten bij de restauratie. De buitenkant is bijna klaar, maar die hebben we natuurlijk als eerste aangepakt om het pand letterlijk wind- en waterdicht te krijgen. Ja. En daarbij hebben we ook gekozen om het hoofdhuis een andere voeg te geven ten opzichte van de boerderijgedeelte. Ja, want je hebt rood en je hebt dat geel-bruine daar. Ja, en dat rood is eigenlijk dat hebben wij ontdekt bij de restauratie en ook bij het bouwhistorisch onderzoek. Dat hier aan de achterkant helemaal hoog, net onder de pannen, waren nog een aantal voegen in die rode kleur. Ja. En die rode voeg die maakt eigenlijk het onderscheid tussen, kijk, hier woont een rijke familie in een heel groot huis op het platteland. Ja. En de gele, de donkere voeg, die indiceert meer het normale boerderij zoals we die kennen in het Mergeland. Met 2 haakjes van overigens. Maar dit is ook volledig hersteld. Die gaten die er. Als je wat wil zien van de mijnbouwschade en hoe zo'n pand dan gaat schuiven, dat zie je aan deze kant. Als je hier langs de goot krijgt, langs de lengte, dan zie je dat, recht, hè? dan zie je dat die hele muur zit te zwabberen. En dat is al een kunstwerkje, een vakwerk geweest om daar een recht dak op te maken. Wanneer is buiten klaar? De oostvleugel, daar zit nu de horeca in, Brasserie Nieuw-Erenstein. Die is al meer dan een jaar in functie. Ja. In december zal hier het hoofdhuis gereed zijn. En vervolgens gaan wij ook over een paar weken starten met de casco-restauratie van de westvleugel. Dat wil dan zeggen, als je het hebt over de buitenkant, dat ook eind dit jaar de kozijnen, het glas, de deuren, de poorten allemaal erin zitten, de vloeren hersteld zijn, de fundamenten hersteld zijn, niet te vergeten. En dat je dan zover komt, dat je dan, de vervolgstap is het dan ook sleutelgereed maken, dus een functie in, dat je die erin kunt laten landen. Straks zien we dat er binnen nog heel wat moet gebeuren voordat de hoeve na zoveel jaar weer gasten kan ontvangen. Maar eerst duiken we in de Limburgse Rimboe.